Holwert komt net on zee, maar het plan had wel een positief effect. De dream van gewoon Holwerters om het dorp on zee te krijgen, waar tussen mij die droeg verstuurd door provinciale steden. Zij willen er geen geld meer om bestegen. Holwert is er zeker net minder van worden. Nee, er wordt een hele protte. Er zit haast geen huis meer te koop. Er is een protte in het dorp te dwan. Een protte wat georganiseerd wordt, maar we zijn ook blij met de faciliteiten die er binnen. Prachtig MFA voor ieder wat wils. Sietse de Haan is ondernemer in Holwert. Hij is eigenaar van dit hotel en reisbureau. De Haan vindt het spietig dat het net teruggaat. We hadden het zeker nodig, omdat het een heel groot draagvlak gaat in Holwert natuurlijk. Maar als echt serieus en puur ondernemen, dan hebben wij het op dit moment nog net nodig, omdat wij er al binnen. Ik ben in 2013 afgestudeerd op iets beginnen in Holwert en dan hebben we ook die en dus parallel aan Holwert aan Zee rond zee van tijd. En dat bleek te werken. Dus inderdaad, Holwert lijkt heel centraal ten opzichte van Ameland, de Waddenzee, de Elfstedenroute. Er komt hele volle langs en daar kunnen wij op dit moment heel goed gebruik van maken. Maar het dorp, de omjouwing, kan een project als Holwert aan Zee goed broeken, vindt Harm Kamstra van de multifunctionele accommodatie. Er is een grote positieve verbetering bij de geweest. Zie naar de jongeren die in Wijnbloem zijn. Huizen zijn al verkocht. Maar dat is natuurlijk hartstikke fijn. Maar we moeten ook naar de toekomst zien. En dit moet wel ook voor de toekomst waarborgd zijn. Dan hebben we Holwert aan Zee wel nodig. Kamstra is blij dat de eerste initiatiefnemers terugzetten. Dat ze bezieken er toch nog wat van te meidjen. Ik denk dat het ook heel goed voor Holwert is dat een lietschalige recreatie ook heel goed past. Ook in combinatie met de boeren hier, want die zien natuurlijk vooruit in de toekomst. Ik denk dat het heel best mogelijk is dat we een lietsere plan dat het hier kansverslaging had. Ja, wij gaan nu naar de variant zonder een diektrobraak. En dat zal de komende tijd blijken maken wat er kan. Welk geld blijft er beschikbaar. Wat ons betreft gaan we terug zonder gat in de dik. Zien wat kan qua mogelijkheden van binnen maar. En alles wat er omheen mogelijk is.